Juf, goeiemorgen. De Ben die meiden onder het speeltje met groep 2. Die meiden, de jas aan waar. Letters leren. Letters leren. En is dat leuk met een hoen? Ja. Want de hoen kent de letters net. Nee. Maar je wel. Doek, voet, doen, boer. Goed zo. Die doen dit nou sinds augustus 2020 is ze bezig. De Ben die stralen als ze jaren juggen en er komt een glimp op de zicht. Het is leuker, het leren. Want als mijn jaren werk je meest, dan is het specialer in hun eigen. Want jaren oordeelt net. Als je het nou fout doet of je doet het goed, het maakt het niet uit. Je gaat gewoon willen. Wat jouwt het daar, de hoen? Motivatie meer. Ja? Ja. Beter als de juf? Ja, eigenlijk wel. Ja, wat is dat dan? Ja, het is gewoon leuk met een hoen. Omdat, ja, het is een hoen. Dat is echt heel leuk. Ja. Ja. En zo lust het ik wel, hè? Ja. Ja. Alleen maar als het goed is. Als het net goed is, dan doet ze het net. Dat is wel leerd. Doelen is er van een jaar al leert er ook van. En wat leest u dan? Nou, hoe is het met hoen omgaan master zo? Dus zoest haar ijs elke dag wel op squallen. Ja, dat wel ja. Maar ik denk dat het van harte dan te druk is. Ja. Ja. Je bent wel druk. Ja, wie net, maar... Ik had vroeger altijd zelf bouviers gehad. Mijn ouders vakten bouviers. En toen de laatste hoen leerging, toen ben ik weer op zoek gegaan naar nee. Dus dit is onze eerste zelfkochte bouvier. En nou ja, toen leek het me wel leuk om mijn baan als leerkracht te combineren met de liefde voor de hoen. En omdat ik zeg dat een hoen zoveel dwang kan eigenlijk voor baan en mensen. Je zegt het ook bij mensen in bejaardentehuizen, verpleegtehuizen, dat het een hoen maakt het heel veel contact los. En nou ja, dat is eigenlijk wat ik ben waarom zeg. Ja, wat is 8 is 8 is 7 en 6 is 5. Dat zijn dan de bijzondere leermomenten voor de band, die het leren extra speciaal maakt. Dat had dan meer impact als juf het zei. Ja, want dan is het juf die het zegt, of dat hij de mem het zegt. Dat is oors. Want als Jara op die knop drukt en die zegt, ach, Kesan is 56, dan mag er een laatje. Dan is dat leuk, want het kent toch net dat de hoen dat weet. Dus dat is extra speciaal. Op een dag aan het begin van dit boek lag er iets vreemds op de grond. Zoiets heb ik nog nooit gezien. Hoe is dat zo om dat te lezen met Jara? Vind ik gewoon geweldig. Ja? En wat is dat dan? Nou, dan hoest het in plaats van Engels kist iets leuks doen met Jara. Ja. En dan had hij echt nog dyslexie en dan kist ik weer zo oefenen. Maar toch Jara, wordt het wat makkelijker dan? Nou, dan ben ik wel spannend dat ze me dan al die uitleidingen horen, maar dan net dat Jara niks me leidt. Maar dan kist ik heel veel om mij knuffelen en dan was ik minder bang. Om te lezen? Ja. Ja. Of te rekenen of taal. Ik geniet elke waanzin, als ze mij geeft, geniet ik weer. En ik vind het eigenlijk jammer dat het net vaker is. Maar de andere dagen sta ik gewoon voor de klas. En dan is het net handig om Jara mee te nemen.